Beste mensen van het schoolleven, welkom bij deel 2 van de Urbex in Luik. Eens we toekwamen zagen wij hoe beveiligd heel dit gebied was, hoe we een weg moesten zoeken over het water en hoe ik vervolgens met mijn enkelsoot in het water stond. Een gat door de draad gevonden en we konden verder gaan. In het midden van de weg aan het wandelen en vervolgens Lennart zijn grote boodschap aan het doen, maar wat we niet wisten was, ja, hier was de security. Op de vlucht voor de security, die ons gelukkig niet hebben kunnen intercepteren. Jongens en meisjes, bedankt om te kijken naar de vlogs. Blauw duimpjes omhoog, laat weten in de reacties wat jullie hiervan vinden. En dan gaan we gewoon genieten van deel 2. Vandaag ben ik op pad met niemand minder dan 3 geweldige patsers. Als eerste hebben wij Ben. Iedereen kent Ben wel. Ben, uiteraard. Tweede persoon is Lennart. Iedereen kent de Lennart wel. Daar is... Ja, daar zijn een paar vijzen van los, hè? Dat weet iedereen wel. En als derde persoon hebben we iemand nieuw erbij. Britt Michiels. Zit zo'n bloed nog harder kapot? Ja, dat is sowieso prijs. Nu de auto, maat. En nu de auto. Dan is het echt gaan liggen. Als we nu passeren, zijn we genaaid dus. Ja. Wat gescheurd. Maakt niet uit. Doe het, stop. Volgende. Gewoon. Hou maar. Probeer het gewoon iets. Doe het snel. Naar binnen, even snel. Ja. Meen is dat wel. Dat weet ik wel. 5 uur van de laatste weg. Als het donker is, moeten we weg nog terug. Oh god, voor het is donker. Oké. Okay. We zijn er geraakt. We hebben de draad opgekoffen. Ben is er eerst overgesprongen. We hebben de draad opgekoffen. Dan zijn we erdoor. Oké, okay, we zijn een spoorweg overgestoken, maar de spoorweg is niet meer in gebruik. Dus dat was niet gevaarlijk. Het is niet meer gevaarlijk. Nu zijn we eigenlijk op de plaats dat we weg gaan hier. Nu zijn we eigenlijk op de plaats waar we moesten zijn. Zo zijn er bij de security. Nu, ik hoop dat de security enkel rijdt op die uiterste wegen en dat die hier binnenlopen met allee, te voet, want dan zijn we dik gescheten. Dus ik hoop ook niet dat we een hond tegenkomen, want dan hebben we een groot probleem. Soms moet je iets doen wat dat in strijd is met de regels om leuke content te bieden, al zeker in coronatijden. Maar kijk, ik ben me wel van bewust dat alles veilig moet verlopen, dat we geen onnodige risico's nemen. En dat is ook wel een regel, zeker als je in onbekend terrein bent of onbekend terrein. Dus dat gaan we sowieso niet doen. Geen risico's nemen, altijd veilig zijn. We zijn ook met 4, dat we zeker en vast genoeg hulp hebben moest nodig zijn. We hebben een EHBO-kit bij, moest er iemand zich bezeren. We hebben allemaal onze gsm bij, dus het is echt niet onveilig. Dus daar moet je geen zorgen om maken. Ik wil gewoon voor jullie dikke content bieden. En op deze manier denk ik wel dat het aan het lukken is. Bekeloof naar jullie, echt waar. Want zonder jullie was jullie het ook niet aan het doen. En echt waar, dit geeft nog extra motivatie om door te gaan. Dikke shout-out naar jullie. Staan. Jij voelt je terug dat je aan het werken bent, hè? Ik voel me terug in het leger, joh. Een echte survival. De discotheek toe zijn. Ik weet hier een feestje nou, met die jukebox aan de trekken. Hij ziet hier al een dik op luchtvuif geven, die er niet houdt. Kom ben op, let's zitten. Go, VG! Dat is echt reality, hè, Ben? Dat is echt reality. Ben? Ja, dat is echt reality.
Ziet die kwaliteit van de camera. Ja. 15 ter plaats rust, kom. Hier in ter plaats rust. Geef! Wacht! Voorwaarts! Hart! Links, rechts, 1, 2. Jo! Veeg, hè? Die camera's er nog gaan halen, hè? Daar lopen ze allemaal, kijk. En ik moet die camera's gaan halen, hè? Jongen, jongen, jongen. Ik trap ze echt misschien. Ik ga van alles tegenkomen. Dat is Instagram famous boy in wording. Wow. Als ik op deze video 75 blauwe duimpjes omhoog haal, als ik er 75 haal op deze video, dan maken we gewoon een volgende Urbex video. Dus zeker en vast, blauwe duimpjes omhoog. Ik heb wel zin in de volgende video. Ik anders ook wel. Zo is het. We gaan op avontuur. Wat heb je in je brein? Ja, ik doe een film dat. Daar moest ik vallen, dan staat ook op beeld. Wacht. Doe maar. Na het speeltijd momentje was het tijd om naar de plaats te gaan waarvoor we echt naar hier waren toegekomen. Dit vind ik dan ook zo jammer. Dan kom je op het eerste verdiep en dan zit je gewoon, vind ik zo spijtig. Maar het loopt er dus gewoon door. Hè. Het is gewoon insane. Pas wel op waar gewoon altijd boys. Een girl. Dat is echt insane. Dat is er zo groot. Dat is echt niet normaal. Wat dat je eigenlijk allemaal hebt. Het loopt ook gewoon helemaal door tot vannacht. Kijk. Als je dit in de nacht doet, dan denk ik wel dat je wel gaat tegenkomen. Zo. Dan gewoon de broek pissen, denk ik. Trouwens, wat vinden jullie van de nieuwe camera? Ik ben nu aan het filmen. Grotendeels met de nieuwe camera. Als je mij in de vlog ziet met de camera vast, dan. Oh joh, dan heb je de nieuwe camera vast. Dit is insane. Check. Stop. Hey. Oh, ik verschoot. Jong. Waar lijkt dat wat? Hier. Op die tom van hier of grote. Ben, wat ben je? Waar is waarin zo? Jake. Niet normaal. Oh, hier moet ik een foto van nemen. Dat zie ik wel. Ja? Maar ik kom! Het is blijkbaar interessant. What the fuck, man. Dat is hier insane. Wel zie je de camera, het is wel heavy. Oké. Helemaal naar boven. Oh joh. Oh joh. Oh joh. Ja, dit is echt ongezien. Het moet allemaal bestaan, man. De grootste staalfabriek van Europa geweest. Check waar allemaal te zien is. Oh joh. Oh joh. Waar zitten jullie? Hallo. Beste mensen van het schone leven. I'm on my way. Ontdekken. Stop. Zet hierop, hè. Stop, kijk. Ik zei net hetzelfde. Pour intervenir sur le pont. Voor de V avertier. Ze hebben god nu weten wat dat betekent, maar ik denk dat het niet goed is. Oh jong, Ben is ook een vlogger geworden, kijk.
He's vlogging with his own camera. Zeker, volg me allemaal op Instagram, you know. Are you going to vlog in English or in Dutch, Ben? Pak maar Nederlands. Of course. Want my English very good. With hair. My English. Is hij nu verder hier? Nee. Oké, gaan we terug. Maar wacht dan tot ik beneden ben, want dat is echt niet veilig dit, Brit. Oh, joh. Oh, dat waggelt hier echt. Oh, joh. Pas op, Brit, want hier is een put, hè. Hier, daar, in het midden van deze plank is zo'n inzakking. Dus pas daarvoor op. Waar jij staat, dat is puur roest, maat. Pas gewoon op. Heel gevaarlijk dit. Er is door, dan kunnen we daar omhoog en dan hebben we het daklicht. Tak. Echt geflipt. Oké. Okay. Ja? Ja. Hij rijdt normaal rond op die rails hier, hè. Kijk. Normaal rijdt hij op die rails gewoon verder. En dan gaat heel die hal door. Heel die hal. Als je dat zo bekijkt, heel die hal. Ja, hier zit het terug op beton, dus dat kan geen kwaad. Maar heel die hal, zie je hoe hoog het hier is. Het is levensgevaarlijk. Als je hier af wat ze gemorst dood gewoon. Ja, kijk, dus je moet er echt afstand houden, als je goed links wandelt. En dit is wel eens gevaarlijk, hè, bro. Dog life. Oh, ben ik blij dat we zijn geweest, joh. Ja, super. We zijn nog niet weg natuurlijk. We moeten nog straks helemaal terug langs de security en langs die draden weer. Daar heb ik eigenlijk niet voor gezien, maar oké. Okay. Nee, ja, Ben. Dit is leuk, straks. Dat is vies leuk, pas op, je Ben. Is het weer het varken aan het uithangen, hè? Stop nu, joh. Als je dat zo bekijkt, hoe mensen hier hebben gewerkt vroeger, volgens mij waren er wel omstandigheden dat het niet echt veilig was, of één, niet veilig, en twee, dat het zeker en vast niet, niet verantwoord was. Want als je kijkt hoe vuil dat er allemaal is, ja, dat is allemaal ijzer, hè. Allemaal ijzer, dat is helemaal ijzergrond. We gaan echt kruiswerk hebben aan al onze kleren en cameraapparatuur. Wat ik wel jammer vind, is wat Ben nu aan het doen is. Ze smijt het dus naar beneden. Ja, het ligt er al. We kunnen, maar ja. Ik bedoel, zoals hier ook weer, die fles. Het is echt wel triest om te zien. Maar het afval is wel niet van ons, hè? Nee, het is wel jammer triest om te zien hoe mensen eigenlijk hun afval wegsmijten. Wij nemen het proper terug mee in de rugzak. Alleen de rugzak die is momenteel daar beneden, dus we moeten sowieso wel terug. Maar dit is wel echt wel heel mooi om te zien. Echt waar. En als je kijkt, daar heb je van achter ook zo'n blauw ding in de verte. Dat daar, wacht, focus op Ben. Daar. Dat is de ruit eigenlijk, en daar is dat ook. En dat is al hoogstwaarschijnlijk de beveiligingscoördinator hebben gezeten waarschijnlijk om het hier allemaal in het oog te houden, I don't know. Of misschien was het de operator van die brug, dat kan ook wel. Weet je wat dat mij ook aan doet denken? Nee. Ken je die film niet met die gevangenis? Dat kan perfect in gevangenis geweest zijn zo. Ja, dit is echt wel brute man. Nee? Ja, maar dit als airsoft locatie is wel een sing zijn, ja, bro. Maar begin eens met opruimen. Maar ik kan niet mee, zo, man. Zie hoe hoog dat is. Kom, ja. Ik ga maar helemaal naar boven. Ja. Van het moment dat het begint te wiegelen, pak je afstand, hè. Dit is echt gevaarlijk. Ik proef dat in mijn mond. Hey Ben, kom, ga terug, bro. Oh, joh, pas op. Ja. Met één hand klimmen. Dat is niet slim, maar ik kon het wel. Hoppa, we zijn er. Oh joh, kijk ook. Die glitters allemaal. Dat is echt insane. Volgens mij was het echt niet aangenaam om te werken of zo. Dit is echt waar. Next level. Ik zit precies in een Call of Duty map. Dit is echt precies alsof... Ja, hoe moet ik het zeggen? Check gewoon. Dit is gewoon insane. Ja, dit is next level, bro. Ja, dit is hetgeen waar we naar hier zijn gekomen. Ja? Gewoon nog staan van wel, ja. Denk het wel. IJzerreten of wat? Ja, jongen. Stamt hier wat dingen omhoog. Kom, help, snel. Ja, snel. Kom, snel. Je fix camera, man. Ja, ga iets hoger gewoon. Ik kan wel twee omhoog. Dan moet je doorfilmen. Nee, joh, maat. Maar ik echt veel kruiswerk hebben aan die camera. Maar eigenlijk is het echt niet verantwoord. Ik zou uit dat we veilig te werk gingen gaan, maar als je zo ziet... Ja, het zal, hè.
Dit kan alle momenten afbreken. Ik ben overal twee punten aan het pakken. Daar moest het fout gaan. Dat ik een backup heb. Maar hier kunnen we moeilijk doorvallen. Dit is echt veilig. Alleen het wel niet veilig is, check die schoenen. Dit zijn we voor de vuilbak. Die zijn echt los voor vuilbak. Dat is... Ja. Dan nog maar eens weken over Savage. Dus toen met security. Weet te passeren, maat. Zet erop. Yo. Oké. Okay. Staan hier gewoon momenteel op het dak. Wat? Ja, next level. We kunnen nog een mogen. Ja. Stel je voor. Wow, yo. Breed. Check die view, ja. Wacht mij te komen. Zie je dat? Zo bietig. Zo bietig. Ik ga er een filter op zetten. Hè? Ja, ja. Ga niet. Want je gaat filmen. On top. Ja. Dit is waarom ik vlog. Mensen gelukkig maken en... Check dit gewoon. What the fuck? Dat er bestaat in België. Gewoon zulke locatie. Ja. Dat is gewoon insane. En ik snap wel eens één kant dat het beveiligd is. Alleen maar die security en zo vind ik het gek. Er is niet echt iets wat waardevol is of zo. Het is gewoon puur authentiek en het is gevaarlijk. Puur voor mensen gelijk ons hier nu, buiten houden. Wat? Ik hoor hem, maar ik zie hem niet. Ah, oh, wait, daar. Koppie. Stop daar. Stop daar, ik heb een puntje gepakt. Kun je die kamer hebben? Ah, daar. Ik zit boven het film. Check. Jij loopt helemaal op die naden. Zie je? Zie je? Ja. Check hè. Ik kan op de naad staan, zie je? Jeez. Echt gevaarlijk man. Waarom moet dat hier zo? Oh! Ja, pas op! Hier ook. Ja, pas op. Loop op de naad. Niet op de dingen. Loop gewoon op de kade. Dat kan er echt gebeuren. Maat. Maat. Wajo! Het leven is gevaarlijk, man. Oh Ben, dit is insane, bro. Weet je wat wagenflip is? Wat? We hebben de hele tijd voor beveiliging moeten gaan lopen. Ja? Gaan verstoppen. En nu... Zit je ergens in, hè? Ja, eigenlijk is dat wel waarom gezegd. We zijn voor de veiliging moeten gaan lopen, want weet wel... Als er nu beveiliging rondloopt en ik kijk naar boven, zijn we gesjareld. Ja, nog een probleem. Dus om te zien om ons niet te veel laten zien. Maar Ben, echt waar, dit is insane man. Dat is nice hè. Wow. Ja, ik vind het wel straf. Het zou ziek zijn, het zou echt ziek zijn, moest je nu nog terug veilig buiten geraken. Sowieso. Zo'n afstand te pakken hebben gehad. Veilig gaat wel lukken, maar ze gaan ons niet pakken man. Ze gaan ons niet pakken, no stress. Bottleflip. Ja. Bottleflip. Kijk. Yo, het is echt mooi. Maar we moeten nu helemaal naar boven Ben. Dan hebben we die view gehad. En dan moeten we eigenlijk terug zorgen dat we een weg terugkrijgen van waar we komen. En we gaan misschien kijken of we hier nog in geraken of we iets meer kunnen filmen. Maar ik denk dat we eigenlijk genoeg hebben gezien voor vandaag. We hebben het veilig gehouden. En oké, we moeten gaan lopen van de security. Misschien een beetje rebels. Maar ja, we gaan wat anders doen. Dus laten pakken. Dat is het ook niet. Dus ja, we gaan eens kijken boven. Ja. En dan gaan we het voor gezien houden. Als die daar twee niet boven gaan storen, want de lander is zo te zien, fotoshoot aan het houden. Een fotoshoot. Ja, fotoshoot. Wacht dat Ben. Je profielfoto hè? Ben, liggen hier ligt de naad hè. Maar hier ligt de naad hè. En Ben zou Benny zijn als hij zijn koppig gedrag niet zou volharden. En hij wou en zal daar gaan zitten. Ik kreeg hem er niet van weg. Dus ja, ik had er geen verantwoordelijkheid over. Maar alsnog had ik heel veel bang dat hij zou vallen. Dus ik heb hem er zo snel mogelijk afgepraat. En dan zijn we verder gegaan. Want kijk waar we nu tegenkomen. Oké, ik was net aan het vertellen, kijkers. Alles met hoogte, daar heb ik bang van. Ik heb heel hoogtevrees. En als je dit nu ziet... Dit is echt wel akelig. Ik heb daar echt wel schrik van. Ik ben een beetje aan het trillen op mijn benen. Dit is allemaal speciaal voor jullie om die shots hier te maken, maar het is echt wel insane als je de beelden al hebt gezien. Oh, die luiten. Oh fuck. Je witte auto is er weer. Film dat.
En nu? Maar mannetjes, zouden wij niet gewoon naar beneden gaan? Want hier zie je echt alles. Hier zie je alles. Ga naar beneden. Kom, ga naar beneden. Ga naar beneden. Ga naar beneden. Nu. Je hebt nu de kans om naar beneden te gaan. Ik sta achter de paal. Die weet dat we hier zijn, hè, bro. Fuck. Ik heb schrik, man. Wat is dat, jongen? Jullie zijn insane. Moet hier weg? Dat is normaal. Fuck, ik heb nu weer auto's en drie bewijzen. Fuck, ik ben lopen. What the fuck? Oh. Zeg als die treden er is. Ah, oh, wow. Wow. Oh, een trapje. Voor alle duidelijkheid, die gebroken treden was er al, maar iets verder ben ik er ook doorgezakt. Dus ik heb echt heel veel geluk gehad. Ik ben echt op de naad aan het wandelen, want ik ben onveilig. Ik moet echt niet meer van die plaat wandelen, want dan crasht dat. We moeten nu weg. Ja. We moeten nu weg. Ik ga stoppen met filmen tot we aan de draad zijn. Ik ga stoppen met filmen tot we aan de draad zijn. We moeten even die stelt. We moeten stelt gaan nu. Oké, ik ga even wegsteken. Oké, we zijn dus gaan lopen nu. We zijn beneden op veilige plaats. Kijk, het is eigenlijk heel simpel. Ze hebben ons gezien, dus als we ons willen pakken, zijn we sowieso gepakt. We hebben net de batterij geswitcht. De grote camera is plat, de batterij jammer genoeg in de auto. Wat we nu gaan doen, we hebben die geswitcht op een veilige plaats. Als we ons willen pakken, gaan we niet binnenkomen en gewoon wachten op de outpost. En dan elke dingen gaan we waarschijnlijk iemand zetten. Dus wij gaan proberen onder een draad te gaan, terug van waar we komen. Zo veilig mogelijk achter de draad door. Dat gaan we proberen. We hebben twee camera's op de GoPro. We hebben de gewone en de grote. Die gaan we gewoon proberen zo meepakken op een veilige manier. Dus we gaan nu teruggaan. Dan is het einde vlog. Dus ik wil dat we terug raken zonder gepakt te worden. Op deze vlog komt gewoon niet online. Oké, go. Hey, hey, hey. Allee, boys. Fuck die doorns. Boeit me niet meer. Over. Dankjewel, vlot hè. Oh, ik ga er zonder over. Ik heb hem uitgevonden, ja? Oh, deze dag, machine, ja. Flanky biceps, kom, flanky biceps. Tot straks, kom er nog. Eigenlijk zit er meer eng nu, hè? Als je ziet wat we hebben gedaan vandaag. Oh, dan valt er wel mee dit, hè. Straks was dit nog eng, maar goed, maar dit is niks. Vergeleken met wat we vandaag allemaal hebben gedaan, man. Vandaag is echt zotte shit. Ik dacht dat ik dit ging doen, eerlijk gezegd. Ja. Ik ben wel een blijter daarin. Goh, met dit weer, die security, die gaan in een auto blijven zitten en gewoon Turkus rijden, hè. Ja, verplichte ronde. Jij ook schijnen. Hoe zou dat zelf zijn? Ja. Jij weet van, ik moet omdat je een tour gaan doen, ga je gewoon even in auto Turk, Claire. Ik zou gebruik maken als het meer gold, hè. Betaal het afkoop. Wat gaan we doen? Urbexers swipen of wat? Ah, oh man, die drones. Je duw, maat. Maat, ik ga echt niet duwen, hè. Ik ga die camera aan mijn kant wel duwen. Oh nee, maat. Ook niet duwen, man, als je duwt. Je gaat nu wel duwen, snel. Nee, maat, kan niet duwen. Diep. We stampen. Oh nee. Kom, Brit. Hey, vang, hè. Ik heb net zo zwaar als mij. Volgende, die heeft een probleem. Die weegt 10 kilometer als mij. Nu waren we op plaatkop. Ik zit hier vast. Mooi, kom. Lekker. Wil je hier blijven of wat? Zit er dingen? Jij zei, hij is Tarzan en jij bent. Nee, Tarzan zo. Ik wou eens even gaan doen. Dank je Liliana. Hier. Het is hier links. Hier toch? De exit. Maar ik vind even nog nooit zo heen. Als je hier door zijn. Vanaf hier zijn we veilig. Ik ben niet meer strafbaar binnen 5 seconden. Minge! Als je erdoor geraakt. Minge! Mijn jas is aan de kluut, sowieso. Sowieso. Je hebt straks al gescheurd. Echt? Ja. Dan laat binnenkomen. En dan buiten gaat nog eens om. Ah, mijn poep. Oeh, mijn poepie. Het is een Pikachu. Kom aan, Brit. Brit is ook safe. En nu laten we Ben daar in Samba. En hier heb ik Yes! Dus ja. Ben, kom maar bij. Nu is je zelf kroken. Ja, oké.
Letterlijk even vuur. Zijn jas moet genaaid worden, ja. Door, maat, we hebben het gehaald. Hey. Yeah, Benny! Hey. Ah, ik zit vast hier. Oh. Duim. Oh. Hop, hop. Oh. Pow. Yes, pow. Yes. Woo. Yeah, Benny. Nu, ik ben benieuwd hoeveel water er nu gaat zijn bij die brug en die bank. We weten dat je allemaal... Ze biedt tot aan ons knieën of zo. Ik heb die boomstam kapot gemaakt. Nu ga. Krijg jij ook zo'n bad? Dat is erger. Ja. Hey. Nee, we zijn aan het bad. Op een mooiere manier. Ja. Maar later. Daar moet niet in die hem komen, hè, man. Dit knippen we eruit. Waarschijnlijk dus hem kennende gaat hem dat er niet uitknippen. Maar dat is een grapje, hè, mensen. We geven een like. One week kijken, sowieso. Sowieso checken. Dat zit in de PC. Oh, fuck. Besef even, kijk tot hoe diep dat kwam. Fucking hell. Ik ben nog diep en zichtbaar. Ik heb nog een scherpje. Ik ga naar water. Hoe normaal, joh! Ik ga flipped, joh! Ga hem zo snel, gast! Stam je, hè? De stam. Allee, ik zal het aanpakken. Wat is dit, joh? Gewoon komen. Voor joh, ik kan niet. Is het diep? Nee, valt nog mee. Ik fix het hier toch. Morgen de fixer. Ah! Kom maar. Yo! Two angles, all angles. Er is er een content. Hè? En Britt, ja. Wat vond je van deze trip met ons? Het was super fijn, heel uitdagend. En ik ben gewoon blij dat ik die auto terug zie. We zijn er nog niet. Echt waar. Echt. Halleluja. Ik heb wel kou gevoeten eigenlijk, maar ja. Dat toch komen? Inderdaad, we dat komen. Maar we hebben natuurlijk gewoon gewandeld en we zijn nu al zo vies. Dus hoe zou het geweest zijn als je moest werken? Bedankt om te kijken vandaag in deze video. Blauwe duimpjes omhoog, zoals ik al heb gezegd. Laat weten in de reacties wat je van deze video's vinden. En dan kunnen we er meer gaan schieten. En voor nu gaan we even afsluiten. En dan zeggen we zoals altijd... Flex de biceps! En you! En nu uiteraard eerst onze handen wassen. En een veilige rit naar huis. Een papiertje, schuurzeep van een Ben. Dikke merci. Tot de volgende. Jojo!